Zo rustig als directeur Gerald van der Belt van de moon achter zijn computer zit, zo onrustig is hij vreed te doen. De spanning is net te houden. Hij weet net waar er het ziekje mat. En op het moment dat de 2-0 valt, ontploft de boel. Voorzitter Ipe Smit houdt het net droeg. De reacties uit het hele land binnen overweldigend. Ik vind het persoonlijk leuk Danny Blind, de assistent bondscoach, die me persoonlijk feliciteert. Maar ook alle eerste divisieclubs die het mooi vinden. De mooiste was misschien wel die van de voorzitter van Volendam, die ons van harte feliciteerde en het geweldig voor ons vond. Voortendaallijks komt ook het besef dat de club heel wat te wachten zit nu de eredivisie helle is. Veldverwarming had de eerste prioriteit. Het moet deze week erin. Vandaag zit alles nog even in het teken van de huldiging en van het kampioenschap. En vanaf morgenochtend dan zullen we hiermee aan de slag moeten. En het eerste wat er moet gebeuren is veldverwarming. En dan kunnen we, want dat veld moet 3 augustus klaar zijn. Dit seizoen waren nog heel wat wedstrijden afgelast vanwege het winterwaar. Dat is takkensseizoen ondenkbaar. De eredivisie is een dusdanig evenement dat moet doorgaan. Dat kan niet door een vorstperiode of door wat sneeuwval afgelast worden. Daar is de commissie rondom het evenement te groot voor. Dus de eisen zijn dat er direct veldverwarming in moet. Dus we willen het zo snel mogelijk erin hebben. En dan kunnen we verder met het onderhoud. En technisch gezien stelt het niet zo heel gek veel voor. Het zijn uiteindelijk gewoon buizen waar warm water doorheen loopt op het moment dat het gaat vriezen. Dus dat is, qua techniek is het niet een wereldwonder. Maar ja, het moet wel de grond in. Dadelijks meer over het stadion, maar ook sportief moet er het nederige barren. De spelersgroep moet versterken worden. Nou, we moeten eerst zorgen dat we met de jongens die we graag horen willen, dat we daar maar rondkomen. Dat die contracten klaar zijn. Nou, en ik zie je vertellen, die jongens die worden nog op een knibbeltje bloeien, dus dat is mooi. Ja, en dan mag je als er 4 of 5 jongens bij krijgt die toch wel eredivisie ervaring hebben. Maar net hap-snap-beleid en dat mag net jongens werden van Zwies, nou, die binnen langdurig geblesseerd, maar die hebben een grote namen. Nee, we moeten heel goed zien naar jongens waar van denken, oké, dat ben eredivisiewaardige voetbal, die ken ik de Karloeken. Maar misschien zit ik wel jonge jongens bij, die ik nou hier weer verkepen ken of binnen hier. Van een aantal spelers is al duidelijk dat ze ophouden of voortgaan. Voor de rest hoopt het Henk de Jong dat de selectie voor een grutpad intact blijft. Ja, natuurlijk. We moeten net gekke dingen doen. Dat willen ons publiek ik net, dat willen wij zelf net. Het moet herkenbaar blijven voor deze regio. Nou, dat moeten we horen. Maar goed zien wat we erbij krijgen kennen. We al hier wat namen in de holen en ik hele interessante namen. En ik geloof ook dat iedereen hier naar jou wordt. Dat komt gewoon van de hele club te maken. Cambuur is hot in Nederland. Ja? Het is net samen wat. Dat merk je dus in alles. Van de week komt de webjouwbladzijde in de Voetbal International. Het zit via web televisie werden. Ja, hier in de pers, maar de Telegraaf, het AD. Dat lezen die spelers ik. Dat gaat al hier hoe de sfeer die hier in deze club hangt. Ja, dat is uniek. En dat wordt spelers graag, mijn meidje. Waarom naar het stadion? Want er zijn meer zaken die ontpakt worden matten. Liek als het uitvak voor supporters van andere clubs. Dat nou amper 400 man in kennen. En ook de passeromte is te liets. Maar het eigen op de media aandacht die het komt. Nou het Cambuur in de eredivisie zit. Maar misschien wel het wichtigst binnen de business plakken. Plakken voor sponsoren die het een protte yield opsmieten. Ja, dit is, ik vrees, binnen drie weken uitverkocht. Dus dat is wel jammer, want hier kun je wel het grote geld verdienen. En dat geeft ook de beperking aan van dit stadion. Dit is wel de cash cow van een eredivisionist en dat is bij ons heel beperkt. En als we het zalige bij elkaar optellen, dan kom je eigenlijk tot de conclusie dat er een nieuw stadion komen moet. Ja, dat is wel duidelijk. Ik hoor ook in het land, iedereen zegt van Cambuur is een eredivisiewaardige club. Met de achterban, met de betrokkenheid, met de stad, met de historie. Alleen ze zeggen er altijd gelijk bij, qua accommodatie is het dat zeker niet. Cambuur had al plannen in bij de gemeente voor een nieuw stadion, maar die wil eerst een betere financiële onderbouwing van het project. In dat onderdeel zijn we nu mee bezig om het zo te gaan plannen dat het zichzelf terugverdient. En dat plan dat moet nog aangeboden worden aan de gemeente. Maar qua timing is dat perfect. Dat laat niet nog een half jaar op zich wachten. De bal is op dit moment bij Cambuur wat het nieuwe stadion betreft. Klopt.